Correct om Friestalige Ben, ek een eigen hoers en familieroente, meer mogelijkheden te jaan om haar een te praten, is eer de Friestalige opvang opjochten. Die maat non eigenoendersie constateren dat de Friese taal zelfs in de Friestalige huishoudens hield dit meer terrein verliest. Onder meer trok de invloed van Hollandstalige vriendjes praten hield dit meer Friese Ben, Nederlands tien te Mem, waarom? In meertalige huishoudens zelfs 22%. Het ben een hele jonge band, dus het is net echt een bewuste Kaarditse dit meidje. Maar je zorgt dat band in deze leeftijd heel vaak patronen en nemen. En eh, als ze in een omgeving zitten, waarbij Nederlands eigenlijk de he, normale taal is, die broekt het door de fruntjes, echt toch de arden onderling vaak. He, in mengtalige huishoudingen, dan, is, ja, dan nemen ze die taal, die taal gauw oer. Gea Droogsma is een Friespratende mem, die te graag wil dat de band die taal praten. Maar dat slag het net altijd. Mijn uh, man is van zit Hollands en ik van zit friesk En wat praat je hem In uh, Het algemeen, maar tot mijn spits is het En Hoe komt dat? Nou, uh, ja, die jongens gaan squalen en freunen. En die is om jou, het drutste pad is toch Hollands. begint al wat beter te worden. Zeker als ze wat dingen uh, krijgen willen. Nou, de zieke is in het Friesk. En waar weet hebben we het er even over. En meestal dan krijgen ze hun zin, wel, want dan uh, denk ik dat de zak goed, hun best. Dan zie ik het in het Fries. Nou, dan is het wichtig voor hen. Nou, en dan maai het vaak ook wel. Als deze ontwikkeling hem terugzet, zult dat meer naïs nice wezen voor de toekomst van de Friese Taal. Maar het Centrum Friestalige Benopvang zocht wel mogelijkheden om dat te keren. Concentratiebouwers kunnen zelfs ook een hele wichtige rol spelen. Nou, werd er bij het kwartalige gezin. Eh, he, dags veel vaak van. twatalig is mooi, maar he, komt het goed met het Nederlands? Dat, het Nederlands is echt belangrijk. Maar Usbwaardskip is hard echt goed de ontwikkeling van het in de gaten. en stiep je de in eh, die het haar ben graag tweetalig op willen.